Je bent niet te oud om het oosten te beginnen, toch de 28-jarige Heenstra. Na 14 boeken en al liefst 400 lezingen, wie het tijd om het oosten te doen. Ik zie het aan de mensen van Koren, wij met heel grote tuin. En liefst 2000 centimeter. Het onderhoud van de tuin, dat was minder. Goed, hij net bij man. En dan kan je zeggen, nou, neem een tuinman. Ja, dan is mijn tuin niet meer. Dat was het net. Dus ik heb een heleboel verkocht. Dus ik ben hier inlassen. Antiek, dat doe ik al heel lang. Maar vanuit de huiskamer wij, uit de kelder, uit het hok, overal weer wat. Ik denk eigenlijk dat het bij Paak en Beppe gebeurd is heel vroeger. Die kon er mooi over vertellen. En daar heb ik wat een klap van mij kregen. Je hebt echt verschillende boeken geschreven, of net? Ja. Ik ben nu met het 15e boek bezig en dat gaat over wat hier achter mist hier. Het zilver. Van oud ziet die een aantal zilversmitten, Steensma, Siepma, en dan houdt het op. Hè? Maar het bleek, na onderzoek, dat er nog zo'n 8 waren. Dus ik kreeg een kwartlink, kreeg ik een paar leppels en vurken ombeen van de adellijke familie Glenstra. Nou, Glenstra kennen we alle jaar. Maar het leuke is, er zit een wapen in. En dat wapen is van de familie Glenstra. In deze vitrine zit meest ierwerk. Dit is een vergiet. Je lijkt maar bijvoorbeeld fruit in, wat wie het is. Nou, dan kan het trol lekken en het komt in dit pot zitten lonen. Heenstra had al een mooi spul in zijn winkels. Maar wat maakt het nou iets antiek? En wanneer is het nou kitsch? Antiek is, het is oud. Het is ergens makker. Het heeft een bepaalde makker. En het ziet eruit als antiek, zeg ik altijd. En ik zeg het de viertal, dan roek ik bijna, oh dat is rommel. Maar ik kijk dingen, dat is privé. Ik heb een aantal dingen tussen staan. Er zit een klok op de onderkant. Een mooi zijshoeken klokje. Dat komt uit het scootje van mijn oerpaken. Nou, dat gaat natuurlijk nooit voor, hè. Dat is niet te koop. Ik ben 12 dagen riepen. Vreeds en zaterdags. En de rest dus net, want dan ben ik op paard. En ik wil zelf ook nog een beetje leven natuurlijk, hè. Dus, Zeker. dat gaat ik gewoon terug. Uiteindelijk ben ik net de jongste meer. Ja, dat wordt wel vaker zijn, maar heb ik hier les van, ja. Nee.